Hier zit de eigenaar van de... Ja. Geweldig. En dus de haan moet gedraaid worden voor het open te maken? Ja, want dan zit de sterkte er weg. Oh ja. Gezeerde destination om maar even eenvoudig werk, daar hebben we wel assistentie benodigd. Hallo! We vieren voor de vierde keer 14 juillet in Maastricht. Opmaat naar het eerste lustrum volgend jaar. Een fantastisch comité dat heel erg gewerkt heeft om ieder jaar een groter programma in Maastricht te presenteren. We herdenken natuurlijk de Franse Revolutie met de bestorming van de Bastille. Die de opmaat is geweest naar zeg maar, de democratie in Europa met de verklaring van de rechten van de mens. Liberté, egalité en fraternité, dat zijn nog altijd heel belangrijke waarden in onze maatschappij, ook vandaag de dag. Vive la France! Ja, gezondheid zijn. Oh, flesje geluk! Dit is flesje geld, dat staat niet tegen. Wat ik in de zon. Ja, ik heb Mooi, dankjewel. Zo. Dan doen we maar de bier, hè. Merci. La